Bijzonder putje, Joet? Pardon? Bijzonder putje, Joet. Bijzonder putje, ja. Speciaal adres. Heel speciaal adres hier. Daar heb ik altijd mooi een hele soort plezier heen. Waarom? Omdat iedereen hier altijd blij en op schrik is. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old past said. Boy, you got a friend in me. Yeah, you got a friend in me. En wat is dat voor helm op? Is voor epilepsie. Dan val je zacht en dan beskadig je niks meer. Oké. Die heeft altijd op. Ja, altijd als ik op druk ben, dan doe ik hem altijd op. En helaas wel eens wat kattenkweer. Nou, ik wel, ja. Ja? Wat dan? Nou, leukere geintjes. Maar sowieso een keer hier een berenmoes. En die ging op de buggellijn luts kregen. Toen zou ze helemaal erbij. Oh, wat vind je dat komisch. Nou, daar hier echt bij met wezen, want dan hier echt kapot maken. Echt zo maken en dan kwam je net meer bij. En wat vies ervan dat Wietse komt? Leuk. Hoezo? Altijd volle grapjes, dus. Ja, heel vaak doe je het van de mond, dus. En die is alles net zo betiet van bed. 8 uur normaal. Maar omdat Wietse komt, dus jij er. Ja. Wist dan ik verliefd op Wietse? Ja. Je wil een wietje. Een beetje, Henrianne. Ja, ja? Een beetje, ja. Ik, hè? Ja. Ja joh, ben ik wel een beetje verliefd op Rianne? Ja, echt weer. Is dat Nick en Simon wel leuk? Ja. Dat dacht ik al. Maar die heeft speciaal een vestje voor deze gedaan. Oké. Echt voor die. Ja, maar die namen. Oké. Wist je dat wel? Ja. Rianne, ik weet dat er heel veel mannen zijn. Elke keer weer een ander, maar mij doet dat pijn. Want jouw liefde waarmee jij mij soms verblijdt, wil ik liever, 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 liever voor altijd. Dikke kroop. Ja. Om hier nog maar te beginnen, dit is een David Brown vliegtuigsleper. Nou, dan zien we hier als eerst de gele Scania. Nou, en deze heb ik gekocht als sloper. En die heb ik toen helemaal uit elkaar in hand en helemaal reviseerd. Nou, dan heb je hier nog een paar auto's staan. We hebben hier dus allereerst de Cottereg staan. Nou, dat ben met de meesten wel bekend. Nou, die Saab, dat is een GT. Dat is nog wel een heel bijzondere. Maar nou ben wij even met jou het hier in West. En nou heb ik zien wat je rijden wil net stjeet. Is dit net een hartstikke dure hobby? Valt mij. Had ik altijd naar de kroeg daar ging en roken en wie denk het wat. Ja, dat kost ik een brood heel. Daar moet je verder net. Maak het net uit je. Als je er maar plezier in hebben. Maar jou hebt er nog alles een peer. Ja, dat is een beetje Saro. En wij hebben op een boerderij van 68 al hebben wij David Brown. En die verdienen dus hartstikke goed. En Sadewan hebben we altijd met David Brown werkt hier. En met de Belenders. Nou, hier hebben we al de Belender Muntel en BM36 is dit. Die is van 1952, dit is mijn oudste. En die vliegtuigtrekker, die weer van 53. Dus dat ben mijn oudste trekkers. En met wat voor gevoel stap je hier nou door de score heen als je hier maar eens even binnenkomen? Ja, nou ja, dat is hartstikke mooi. Nou. Dat hij ze opbouwt in de loop der jaren. En
Het is een virus. En dat virus eruit zie je nooit weer kwijt. Herinner je direct nog wel eens mooi? Ja, alle trekkers binnen zijn of een evenementen gaan bijvoorbeeld, dan pakken we die en die om de beurten iedere keer. Alle trekkers die rieden zeker een paar keer in de ier wel. Als lieds jonkje ben ik al gek van die Scania's worden en nou ja, fijn. Ik roep toen altijd een week zo'n lietsmannetje van ik wil letter een Scania hebben. Nou ja, je hebt zo'n nampe Scania staan. Dus nou. Ik ben in 92 op het Truckstar Festival ben ik op een naar de mooiste auto van Nederland geweest met deze. En, maar er kwamen steeds meer Scania's. Nou, ik denk, nou moet ik wat uitvinden wat Noor net had. En ja, toen begon ik met die brandweerauto's. En dit is de eerste die ik in Zweden heb. Nou, deze die komt uit Ongewaai en dat is, nou ja, heel wij Zweden. En dat is dus een heel eind. En dan kun je uren en uren kunnen je vertellen over je collectie. Als meesten tekenen, wij vinden dit wel nieuwsgierig. Dan kun je je saaien van onderwerpen of hoe werkt dat? Nou, als je de muts even bellen, want ik ben net altijd in thuis. Ze maaien altijd komen, maar ik kan net beloven dat ik er ben. Dus,